Ja, in de Nieuwstraat in Terneuzen. Dan liep je op maar heen en weer, weet je wel. Dan zag je elkaar, hè. Dan keek je eens een keer om, als jij keek om. Ja, zo is het ontstaan. Jan en Jannie Trippertloof zijn vandaag 65 jaar getrouwd. Het was liefde op het eerste gezicht. Ja, we zijn eerst verloofd toen en toen getrouwd. Hè. Toen verloofde je. En dat deden we dan thuis, hè. Maar er was een heleboel volk. Hoor. En dan hebben we allebei een mooie ring gekocht, die hebben we nog. Ja, ja. En ja, zo is het gekomen, hè. Jan komt zelf niet uit Terneuzen. Nee, want ik had een Duitse vader en mijn moeder uit Terneuzen. En 11 jaar in Duitsland gezeten. En dan hebben we op zo'n dorpje in de buurt van Bremen hebben we gewoond. Dus ik heb daar school gehad ook. Ja, kan niet horen. Nee, want die had de neuzes leren praten van mij. Ja, ik praat een Zeeuws natuurlijk, hè. Dus ik moest altijd maar mijn best doen om hem te verstaan, want hij praat nog gebroken Duits. Toen Jan werd opgehaald voor zijn nieuwe baan op de sleepboot, vond Jannie dat moeilijk. Die man zei, ik heb nog nooit iemand zo wit zien worden als u. Wat is er nou aan de hand? Ik zei, ja, ik wil niet hè, dat hij weggaat. Maar ik zeg niet dat het niet mag van mij, want ik weet dat hij heel graag wil gaan varen. En je moet eigenlijk je dingen doen die je graag doet, hè. Een van de dingen die ze graag doen is samen dansen. Heerlijk. Ja, dat deed ik graag met hem. Lekker een beetje, ja, heel leuk hoor. Dat was in Sas van Gent. Ja, en dat deden we allebei heel graag. En dan hebben we in de vesten nog op lijndansen gezeten. Deden we ook graag, maar toen ging... En we zongen in een koor. En die gingen veranderen vanavond. Ja, en hij koos voor het koor en ja, ik voor te blijven dansen. Nou, dat hebben we dan gedaan. Naast dansen en zingen heeft Jan nog een hobby. En dat is goed te zien in hun appartement. Schilderen, hè. Schilderen en fotografie. Ja, dat doe ik graag. Ik heb in Ecolo op academie gezeten. Een jaar of 4 jaar, ja. Ja, en daar heb ik wat geleerd, hè. Maar je moet het toch zelf doen. Landschappen en schepen. Ja, portret is wat moeilijker, maar het gaat wel, ja. Toch gaat het leven niet altijd over rozen. Ja, we hebben wel eens gehoord nu, ja. Ja, Dat gebeurt wel eens, hoor. Maar dat is goed ook. Ja. Ja, maar we durven het best zo tegen elkaar te zeggen, weet u dat? Ja, Zonder dat er iets... Waar gaat het dan over? Ja, zo'n flauwekul gewoon, hè. Flauwekul. En mijn zoon zei altijd, maar als je nog eens iets met je pa hebt, moet je gewoon de deur dicht doen en een eindje rondlopen. En dan is hij het vergeten en dat was zo. Dat heb ik later gedaan, dat was geen prima.